Intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Hallo, we zijn hier nog een keer met een filmpje. Ja, het is te lang geleden en ik wil nog een keer daar in beeld brengen. Ja, want die auto, ja, je gaat ze wel zien, we zitten nu nog in de kabinetten. En wat je kan zien, hier zitten de kabinetten. Foto gaan werken, want ja, dat moet ook gebeuren, want die auto's kosten ook geld. Goed wat, het is dus 3 graden. Er ligt geen sneeuw. En het regent niet. Ik ben ook kwijt lang aan het wachten voor hun totdat het gaat regenen. Dat nog ik kan een beetje gaan ja goed zwart, een beetje gaan skudden van me zijn hier in West-Vlaanderen. Met niet 30. Want er is er een grote verandering aan gebeurd. Ik heb dat namelijk topen met een copain van mij een sperre ondergestoken. We kennen dat nu 70% gesperd, onder de 318 is niet onder de 325. 70% gesperd. En de vergoeding is 3,91. Origineel was het 4,10. Goed, ja, nu is het een beetje trager, maar goed, in de natte, eigenlijk vroeg dat niet. We kunnen een beetje langer in het tweede vertessen blijven. Dat is eigenlijk ook geest. Hè. Maar ik heb ook nog een pong liggen, een open pong. 4,44. En dat zou eigenlijk moeten trekken is win. Dat zou fenomenaal zijn. Maar ja, ik kan die er niet onder gestoken. Omdat ik een sperren wilde. Die andere is een open pong. Ik wil ook niet lassen. Omdat als je hem last. Ja, klak, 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 hier, klak, klak, daar. En dan heb ik een patat. Heel een boel naar de wippen. Het is ook stief goed. Ik heb dan voor niet mijn muts aan. Als het nodig is, doe ik gewoon mijn muts aan. Nee, daar het is ook heel veel. Dus door de rest video. Ga ik gewoon een keer tonen hoe dat nu is. Binnenkort moet ik ook naar de keuringen, dus we moeten de cupzetels eruit halen. En dan zo naar de keuringen met de heure zetels. Want ja, cupzetels mag niet in België, het is veiliger. Maar het mag niet, enfin goed, het moet eigenlijk wel met bepaalde, goed, te moeilijk. Mag niet, de minnen mogen niet, ze moeten eruit. Ik ga misschien ook naar de carwash rijden. Ja, gaan scuffen en gaan doen, dat gaat ons zeker niet lukken, want in de troge, ja, het is ook maar een 318 ES, het is geen M2. Nog niet, het is te hopen dat dat ooit komt, maar ja goed, zwart. Ik ga aanzetten zijn. Hier zijn. Wam, wam, voilà, ik ben hier nu in mijn huis toegekomen en ja, het is hier dus een ravage, ga ik maar zeggen. Dat is hier nu de living dat ik ga doen en het bed staat in de living. Dat staat hier allemaal uit elkaar gefakt. Ja, dat wordt nog een nieuwe aankoop geweest. Flipperkassen, ja, en hier, kijk, ja, het is kerstmis, dus een beetje kerstsfeer. Good vibes only. Ja, dat is de max, good vibes only. Maar waarom staat het bed in de living? Ik ga het je een keer zeggen, ja, ik ga misschien de lucht doen, dat is beter. Hopla. Ja, ik ben dat hier een beetje aan het versieren, voor voorlopig. Kijk, daar is Fanta, cola. Ja goed, weet wel, hier de muziekmachine. Ja, enfin, ik ga het doen waarom dat alles daar staat. Kijk, hier zijn. De vloer is eruit gevallen, gasten. Ja, moet hier nu kijken. Ja, de vloer is eruit gevallen. Ja, enfin, dus we zijn dat hier heel aan het verbouwen. Kijk, hier alles eruit. Dat was hier vroeger de slaapkamer, dat komt nu dus badkamer. Nu goed wat. Dat komt al niet over die auto, dat ga je er vreest houden. Dat interesseert je er vreest, wordt niet veel. Enfin, dat is gezegd, dat is dus ook de reden dat nooit in dit ben ondertussen zelfstandig schilder geworden. Dus ik ga nu gaan schilderen voor mezelf en niet meer voor een baas. Voorlopig gaat dat allemaal goed en amuseert het me rot en het me werk en met een onderaannemingen en een beetje voor mezelf en zo, dat komt al goed voorlopig. Ja, ook hier, ja. Maar vind dat we de vloer heel met tandruttes capital, ja, dat is lastig, is een ding. Nu goed, ik ga nu naar de auto's gaan, maar kan ik hier bloemen tetteren tegen hun, maar zo heb je er nog in één auto gezien. Ja, doe de kabinetten, de kabinetten. Ja, testmoment, gasten. Hier zeg, ik ga met een aalman doen. Hallo, we gaan aan de haar. Ik ga hem al open doen. Kijk, daar is hem. Zie je dat? Ja, hou zeer hoor, ik heb van dicht al kijk niet. En hier zie, dat is mijn warmtemachine. Als ik hier toen te koud heb, want ja, soms moet er ook een beetje gewerkt zijn aan die auto's. En als ik toen een beetje te koud heb, toen doe ik de poorten toe. En dat spel hangt gewoon woem. En toen heb ik me opwarm. Kijk de keer hier, zeg. Hola. Oh. Ja, versta je waarom dat naar de carwash moet. En hij moet niet naar de carwash, want kijk, ik heb daar een hele massa zeeperie gekocht, vind. Niet normaal, maar ja, goed, ja, kijk, hint dit. Ja, hier, niet daar, ja, niet daar, van 1 is 12, niet daar, 325. En dan de Mini Cooper. Wacht, de Mini Cooper heeft misschien 25 kilometer van de jaren. De Roen heeft er misschien 100, maximum 100, kan niet meer zijn. En kijk hier, ja, voor de keuring, Tom. Daar is een hele zetels weer, ja, voor hierin, ja, ook met zijn hele luchten. Ja, jij is eigenlijk wel heel veel, ja.
Ai, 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 ai. Wat was er een mankement? Nog trutterielucht marcheerde erin. Ah ja, kijk, dat ben ik hier ook een beetje aan het versieren. Als dat hier wel een beetje goed komt. Ja, zeg, kijk, dat kan dat zijn. Temu, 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 hen Temu, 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 hen Temu, hen Temu, hen Temu. Cadeau van Poes. Ja, we zijn dat hier heel aan het versieren. Ja, kijk, nog heel veel bordjes en dingetjes. Goed, enfin, dat komt wel goed. Nog trutterielucht van Nederland, dat was ook kapot. Ik zeg, godverdikke toch, juist. Ja, ik heb dat voor niet nodig. Ja. Wat kan mij dat schelen, dat ik nog trutterielucht heb. Maar ja, voor de keuringen moet dat wel in orde zijn. Dus ik moet aan mijn auto werken. En ja, ik ken er dus niks van heel elektriek. Mijn papa heeft aan mij geholpen. Hij zei, het is de sensor die kapot is. Hey, hier. Ja, die sensor zit wel niet in de botten zeker. Goed, enfin, waar zit die sensor? Want hier kan ik toe, nee. Ja, hij gaat er precies niks van zien. Ja, goed, ja. Daar. We kunnen dat dus niet gemakkelijk aan. Wacht een minuut, ik ga hier die camera zetten. Bij dat een camera goed moet staan. Dus, wat wil ik ook nog heel hard doen? Het is weer als we de kerstperiode. Ja, eigenlijk mag de kapot toe, eigenlijk mag die auto zat ook bij staan, maar dat is een beetje. Wat wil ik ook vrij hard doen? Dat is eigenlijk, ja, vorig jaar heb ik een video gemaakt met een auto. Hij stond er zo geparkeerd in een stuk land en daarachter. Ja, vuurwerk. Ik ben er nog een klein beetje een fan van vuurwerk ook. Ga ik het in de video weer zoeken. Er was een probleem. Vuurwerk was te hoog, maar volgens dat met een camera geprogrammeerd stond. Dus eigenlijk vloog dat vuurwerk hoger of met een camera. Ah ja, en eigenlijk was het vuurwerk niet zo goed in beeld toen. Maar wacht. Hier zeg. Ik weet niet of je dat al kan zien, hè. Met lawaai ik een beetje luur zetten, hè. Oh. Ja, van die oren wil ik dat dus, ja, poef, poef, poef. Van die oren wil ik dat dus perfect in orde doen, dat dat echt schoon in beeld is. En hun 10 keer zo extreem mee, het was een vierwerkploeg inhuren, dat je alles in de lucht bent. Ja, de max, hè. We zien wel dat er nog van komt, of ik weer in dit ga in. Enfin. Kijk, hier zit, dat is hier rood, wat ik heb gekocht in Aldi. Moet kijken. Hola. Hola. Ah ja, en wat nog, maar ja, ik heb dat al vast al zei, dat is dus nu een spar die hier onder hangt. Dus ja, dat is nu wel eigenlijk een beetje veel geestiger dan een oppong voor in de regen. Dat is een cadeau voor ze. Dat is de nieuwe spar. nee, ho. Dat is de sparren, en wat je kan zien, ja, die auto is echt fully fan. Kijk, genoeg zeverd. Ik ga in zakken zijn en ik ga naar de carwash ermee. Ik heb dus ook geen GoPro mee voor uit mijn hoofd te zetten. Kijk, we gaan dat hier even toeleggen weer. Ik heb dus helemaal geen GoPro mee voor uit mijn hoofd te leggen. Dus we gaan in POV-video's zien. Wacht, hé. En... hopla, toe. Oh, la, met de hele luchtjes. Ja, er gaan dus geen onboard video's zien. We gaan ook niet zo doen. Ik ga gewoon naar de carwash. Misschien dat ik ook nog een keer een filmpje maken. Maar je ziet me nog een keer weer in gasten. En ik beloof je er voor de zoveelste keer. Er komen wel nog video's, hè. Ja, echt wel. Goed, wat. Het is dit voor dat spel hier in hang te steken, hè. Hou. Hier zit tussen schilders, rief. Moet dat wel gaan. Allee, het is toch omdat het wel start nu vandaag. Ik ben ook zo blij dat ik weer een YouTube-video kan maken, hè. Dat doet me echt plezier dat ik weer een keer een filmpje kan maken. Ah ja, kijk, ja, het is top dat er weer meer komt, hè. Kijk hoe prachtig met de hele lucht. Jawel. We weten wel allemaal wat we zijn. Iedereen die van de streek is, weet hier, ja, kent die karo als je weg, ja, kijk. Hey, reclame. Kijk ook al. Mijn windjes, voor die auto keer af te spijten en te doen. Mijn rutten is gewoon naartoe, ja, dat is allemaal, ja, nu ziet het nog beter. Oh, la. Maar het is goed en ik ga mijn fermen emballeren. En ja, ik kan het toch naar huis gaan en gaan afdrogen en gaan doen. Ja, kijk, het is weer voor te schuiven en te doen. Hier is het nat, maar daar niet, dus ja, schuiven is geen optie. Ja, we gaan hem kussen, Hier, kaching. Maar eerst mijn mutsen, mijn vesten en mijn handschoenen.
Ja, ik ben in mijn scuffelen vandaag. Oh, la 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 la. Dat is Koen zo ook vergeten ben aan het sterven van de koelen, maar ja goed, wat. Oh. Je kunt dat actief schuim is, dat dat even moet naar trekken naar heel de boutique, dus dan kan ik er eventjes zo kijken naar de showroom mee. Oh la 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 la. Moet je zien jongen. Nog een fluitje, hier in een moderne BMW, hier in een Porsche motor, in rood. Ja man zeg, ja man. Ja, maar ook even naar Sint-Westen met mijn auto, want de sleutel zit er nog even. Ik kan ook zo lezen vooruit met een camera, alles wat dat verlicht is, like dat hier, dat ze allemaal sterretjes zijn. Hou, weet wel zo. Ja, een speciale laser voor de rep of de filter of weet ik veel, ik ken er eigenlijk niet van. Hè. Dat zou ik chic zijn, ik heb dat al een jaar liggen, ik heb dat nog nooit gedaan. Nog een keer even reclame gemaakt zijn. Nog een keer reclame voor de naftepompen ook. Genoeg reclame voor. Oh, testkerstmis! Joehoe! Oh la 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 la, hoe kan je met dat hier allemaal zeggen? Zodat bij het twijfel dat het kerstmis of carnaval is. Ah ja, het gaat kerstmarkt. Ja, kerstmarkt zijn er ook een namen voor, het is juist. Ja man zeg. Allee, vrolijk kerstfeest iedereen. En ja, treed dan een taxi of een combi achtrekken. Ik zou het behoud niet weten. En ik zou zeggen tot de naaste keer, allee. En bedankt voor het kijken naar het filmpje.